haar bij mijn model Jackie ga ik snijden. Ik gebruik hiervoor Kerashield Leave-In om het haar zo goed mogelijk te conditioneren. Ik wil namelijk dat mijn mes heel soepel door het haar gaat. Ik neem een ertje in de handen en verdeel het goed over het haar. Belangrijk is wanneer je het haar gaat snijden dat het haar goed vochtig is. Dus zodra ik het product, de Kerashield Leave-In, helemaal in het haar verdeeld heb, ga ik het nog met een waterspuitje extra nat maken. Want wat ik niet wil, is het haar beschadigen. Wanneer ik het haar dan helemaal nat heb gemaakt, ga ik het haar afdelen. Ik wil namelijk het accent leggen op de nekpartij. Ik wil de contouren en de ponypartij wil ik wat langer houden. Ik deel dan ook 4 vlakken boven op het hoofd en op het achterhoofd deel ik af. Ik ben begonnen met een middenscheiding en daar waar ik het haar niet wil knippen, daar laat ik het weg. Dat kan je hier ook zien. Dus ik heb 4 afdelingen gemaakt, vastgezet met een platte klem. Zoals je kan zien, ik ben begonnen met een middenscheiding, daarna met de contourlijn meegelopen, de vlakken vastgezet en ik heb het in een V-vorm aan de achterkant door laten lopen naar het achterhoofdbeentje. Je ziet nog een klein beetje kleur op de hoofdhuid, want ik heb namelijk met Kera direct gewerkt en dat geeft een beetje af op de hoofdhuid. De rest van het haar wat er onderuit piept, dat zet ik vast in een klem, dat wil ik namelijk niet knippen. De koep die ik ga knippen, die noemen we een bixie. Het is een combinatie van een pixie haircut, dus het korte koppie, en een bob. Dus de contouren die blijven langer, maar bovenop wordt het zeer zeker kort. Ik wil het kortste punt op de kruin hebben, dus ik pak een diagonale lijn en ik snij die met een choppende beweging snij ik het haar af. Het korte gedeelte zit dan op de kruin en naar voren toe wordt die langer. Ik neem de afdelingen op in een taartvorm. Dat kan je hier ook zien. Ik begin eerst met de middelste. En vanuit daar neem ik allemaal taartpuntjes op tot het hoogste punt van het hoofd. Ik werk met een reizende gidslijn. Dus elke passé neem ik mee naar mijn volgende snijlijn. Nou, zoals je ook kan zien, met een snelle chopbeweging haal ik het haar eraf. Op deze manier beschadig ik het haar niet, maar krijg ik toch een gerafeld einde wat ja, leuk en typerend is ook voor deze koep. Dus telkens een reizende gidslijn, volg de lijn die je erin hebt gemaakt, dat kan je hier ook zien, de diagonale lijn. Dus op de kruin, bovenop het hoofd komt het kortste punt en naar buiten toe, naar de ponypartij en naar de zijkant, worden dus je lengtes langer. Deze techniek die herhaal je dus aan beide zijden. Het voordeel van deze manier van snijden is dat de ponypartij mooi vol blijft. Daar heb ik de korte lagen boven op het hoofd. Maar na de ponypartij worden dus mijn lagen wat voller, wat langer. En dan in het eindresultaat heb ik ook een vollere voorpartij heb ik te pakken. Ik blijf dus werken met mijn diagonale lijn. En elke passé neem ik mee naar de volgende. Ik werk dus met die reizende gidslijn. Wanneer je bent aangekomen bij het hoogste punt van het hoofd, maak ik de 2 zijkanten maak ik recht en maak ik de verbinding met de beide zijkanten. Dus dan ga ik werken naar een horizontale lijn. Dat zie je ook hier. Ik projecteer het haar naar boven naar een denkbeeldige lijn en zorg dan dat dat gedeelte horizontaal loopt. Want ik ga namelijk het achterste gedeelte op de kruin ga ik aansluiten op die horizontale lijn. Dus de kortste punt bovenop het hoofd, zoals je hier kan zien, taartvormpjes opnemen, dat gaat allemaal met de ronding van het hoofd mee. Dan werk ik nog met een diagonale lijn, maar uiteindelijk op het hoogste punt van het hoofd neem ik die denkbeeldige gidslijn in gedachten en projecteer daar alles naartoe. Als je dit hebt gedaan, kan je beginnen met het achterhoofd. Ik haal de klemmen dan ook los en zal zo dadelijk het achterhoofd aansluiten op het kruingedeelte. Om er zeker van te zijn dat ik de zijkant en de achterkant echt niet korter knip, want ik wil daar echt wel het accent op leggen, daarom heb ik ook daar de kleur geplaatst, laat ik die in de klemmen zitten. Nou, ik neem de eerste passé op, die projecteer ik naar mijn gidslijn, want ik wil de aansluiting hebben op het kruingedeelte, naar die denkbeeldige rechte horizontale lijn en met mijn mes, met die chopbeweging, haal ik dus mijn lengtes ervan af.
Deze beweging moet echt heel soepel gaan. Als dat niet soepel gaat, dan is het haar niet goed geconditioneerd of je mesje is bot of het haar is te droog. Zorg ervoor dat deze drie elementen echt correct zijn. Zoals je kan zien, er gaat best wel een gedeelte af boven op het hoofd. Maar elke laag die ik naar mijn vaste gidslijn nu projecteer, wordt langer en langer. En wat krijg ik dan? Dat ik naar onderen toe in die V-vorm steeds meer lengte ga projecteren. En dan vloeit die mooi door in de langere lengtes die ik aan de achterkant behoud. Deze coupe zou je ook kunnen knippen met je schaar. Wat ik dan adviseer is om hem diep in te knippen en dan later met je coupeschaar de punten nog wat verder uit te dunnen. Maar om snelheid te creëren, ook voor bij je in de salon, kan je het net zo goed in één keer met je mes zou je het kunnen doen. Nou, ik heb dus nu de vier vlakken heb ik geknipt. Nu kam ik het naar beneden en dan krijg je dus heel mooi het kortste punt boven op het hoofd met langere lagen die wegvloeien in de contouren. Hier zie je het nog een keer goed aan de achterzijde. Alles projecteer ik naar die denkbeeldige gidslijn. Chop het haar er in één keer af. En mijn mes gaat dan een beetje schuin in het haar. En met de druk van mijn duim haal ik dus het haar eraf. Wanneer je dan alles geknipt hebt, dan kan je dus de klemmen loshalen. Want dan weet je dus zeker dat daar de lengte is gebleven. En dan zie je dus dat het heel mooi in elkaar overvloeit. Wat ik al aangaf in het begin van mijn filmpje, het haar moet echt vochtig zijn wanneer je het gaat snijden. Terwijl ik aan het knippen ben, is het haar al aan het drogen. Dus ik maak het nog gewoon nog een keer extra nat, nog een keer extra vochtig, om ervoor te zorgen dat mijn mes er gewoon heel soepel doorheen glijdt. Nou, dan ga ik het haar personaliseren. Ik heb heel de coupe heb ik er nu ingeknipt. En dan ga ik kijken van waar is het nog nodig om extra accenten aan te brengen. Nou, de ponypartij vind ik vrij recht. En ik wil met C-vormpjes, dat zie je hier ook, haar ertussen uithalen. Daardoor krijg ik wat meer een rafelig effect aan de voorzijde. Het mooie is, als je dus je mes op deze manier gebruikt, dat je het heel exact kan gebruiken. En dat je ook op verschillende hoogtes haar eruit kan halen. Nou, ik kan jullie heel veel verschillende manieren leren van effileren. Maar uiteindelijk zal je moeten voelen en kijken daar waar het nodig is. Dus het is kammen, bewegen met het haar, kijken wat het haar doet en dan daar weghalen waar het nodig is. Wil dus ook niet zeggen dat ik dit elke 6 weken bij de klant doe. Want effileren is echt voelen en kijken. Nou, wanneer ik dan de voorzijde heb gedaan, dan vind ik de bovenkant nog net even iets te zwaar. Een coupeschaar is dan te fijn, dus ik gebruik mijn channelschaar. Dit is een hele grove coupeschaar en daarmee kan ik grovere gedeeltes uit het haar weghalen. Nou, ik zet mijn channelschaar dus schuin in en verwijder dan extra gewicht. Maar ik wil wel dat ruwe, dat grove, wil ik er wel in houden. Vandaar dat ik kies voor deze schaar. Elke keer pak ik een passé op. Dan zie je mij ook het haar laten vallen. Kijken daar waar het nodig is. En dan ga ik op deze manier helemaal met de ronding van het hoofd mee. Maar wat ik al aangaf, zodra je het haar gaat effileren en vooral in vochtig haar, hoeft niet elke 6 weken, kijk elke keer daar waar het nodig is. Deze coupe kan je bij heel veel klanten gebruiken. En het hoeft natuurlijk niet bij iedereen zo extreem te zijn. Je zal ten alle tijde moeten kijken wat voor type heb ik in mijn stoel zitten en wat voor haar heeft ze. Nou, Jackie is best wel een uitgesproken type. Jullie kunnen het niet zien, maar ze heeft heel veel tatoeages. Jullie kunnen het wel zien in de fotoshoot van Kiss Hair Care. Want we hebben haar namelijk gebruikt als model voor onze laatste fotoshoot. Maar zou je hem wat minder extreem willen hebben, dan zou je er ook voor kunnen kiezen om de achterzijde van het langere gedeelte van de mullet, om die te halveren, dat je hem korter maakt, dat je hem op die manier wat meer tot elkaar toebrengt. Je zou de contouren wat korter kunnen doen, dan maak je hem juist net weer wat vriendelijker. Maar voor bij Jackie is dit dé uitgesproken look en op de dag van vandaag zien we ook veel van deze kopjes.